vol reet-wietstreken doekjes. Het hele terrein van Tautenburg wie voor één midje een echte simmerfair. Kreemkes, muziek, gezelligheid, het wie er alle jaar. Dit wordt een reudige dag hier. En ze hadden hier een braderie, een jaarlijks gebeuren. En nou ja, dan komt Elsen hier en dan komt hier altijd wel aan. Voor u is dit een dag, ja, voor u, voor alle jaar. We vinden het heel belangrijk dat we één keer hier even goed uitpakken voor onze meisjes. Dat we een leuke dag met elkaar hebben. Dat de bezoekers komen kunnen. Ja, gewoon een hele leuke dag organiseren. En dan kan ik zien hoe het spul hier in elkaar zit. Hoe het eruit zou. En nee, het wie net alleen nog maar lekker sneupen, want de bewoners van Tautenburg moesten zelfs ook in het spieren. Elke afdeling had een eigen cremeke. We zien die delen met elkaar. En dan moeten ze bedenken van, ja, hoe gaan we dat invullen? Dat kan betacht worden met de bewoners. Ja, ze zijn alle hier heel creatief. Maar wat batterijs met de opbrengst? Volgens mij komt het in een pot. En nou ja, en daar zitten we wel in het oren van regelen toch. We hebben een barbecue. Ik word met mijn boottocht voort en dat is van alles wat. Al met al wie het een tiergeslagen dij. Superleuk, het waren natuurlijk voortreffelijk. Iedereen is vrolijk. Ja, prachtig.